Begrijp ik het goed als jij wil zeggen, je zei zo van, nou ja, het is onzin om altijd gelukkig te willen zijn en zo. Wil je zeggen gewoon pijn en ziekte en dood, dat is gewoon, dat is het leven. Ja, en gevoelens van ongemak of onzekerheid. Ja. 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 Dus iemand die eigenlijk altijd gelukkig wil zijn, die wil dus een soort flatline en die wil dus eigenlijk niet leven. Ja, dus net als een kind de hele dag suikerspin heet. Ja. Nou ja, het is natuurlijk zo van, ik heb de afgelopen jaar dat ik me veel happy voelde. En of op zijn minst zonder problemen. En dat, ja, dat is toch ook wel aangenaam. Ja, maar kijk, dat kan zich manifesteren. Dus, en dat is prima. Maar degene die zegt dat hij altijd gelukkig moet zijn of denken dat leven daarom gaat, dat is iets anders. Ja. Een oude wijze meneer die zei ooit van, als je de hele tijd zoekt naar geluk, dan vind je een hele hoop gedoe. Misschien, you stumble on into it, als je er niet de hele tijd mee bezig bent. Ja, ja. Want anders loop je eigenlijk de hele tijd met een gevoelsmatige meetlat. Van, is dit wel geluk, is dit wel geluk? Nou, dan ga je heel veel vinden wat afwijkt. Ja. Nog los van wat je kennelijke definitie van geluk dan zou zijn. Ja. Niet de jouwe per se, maar in het algemeen. Ja. Van altijd blij en ik heb altijd de wind mee, iedereen bevestigt mij en alles wordt me op een schaaltje aangedragen. Dat is meestal een beetje het idee van geluk. Een soort happiness. Oké, goed. Gisteren had ik het over het woord genieten. Dus daar ben ik toch wel mee bezig. Ik kom hier, ik dacht ik ga een leuke ochtend hebben, ik ga leuk fietsen en dit en dat. Ik vind er allemaal geen bal aan. En ik vind de lange al een beetje wel, ik denk, jezus, ik ben altijd soort op zoek naar dat het ergens dus leuk is. En ik fiets heel Nederland af bij wijze van. En, maar ik vind het eigenlijk nog steeds niet zo leuk. En, maar ja, dit is eigenlijk ongeveer wel het leukste wat je kan doen, zeg maar. Hè? Je kan werken, maar fietsen is best wel een aardig alternatief. Dus het lukt niet. Ja, maar iets anders proberen. Ja, ik heb alles al geprobeerd. Skileren? Of ja, ook niks aan. Dus ik bedoel, uiteindelijk, nou ja, uiteindelijk is dat het dus natuurlijk al niet. Hoe meer ik daarmee bezig ben, nou ja, goed, vroeger was ik ook niet gelukkig, maar nu weet ik dat ik het kan onderzoeken. Kijk, onderzoeken strikt genomen is om waarheid bloot te leggen, niet om blij te worden. Nee, maar ja, jij hebt het over dat je ook een modus kan hebben van ontspanning. Nou, die heb ik eigenlijk nooit. Dus ik bedoel, daar zou ik nou wel eens weer in terecht willen komen of langer of zo. Ja, dat kan als je stopt met zoeken naar iets wat er niet is of met weigeren wat er wel is. Ja, dat is eigenlijk wel erg vaak dat het niet zo leuk is. Ja, maar wacht even. Voordat we zeggen dat iets niet leuk is, moeten we een aantal dingen doen. Ik moet eerst een ik verzinnen. Verzinnen dat die losstaat van de situatie of van de wereld of de omgeving. En dan moet ik categorieën gaan verzinnen die dan goed of niet goed of leuk of niet leuk zijn. Dat is voor mij dus veel te ingewikkeld. Dus wat ik meestal merk, er komt een energie op waar we het gisteren ook over hadden, die we dan wil of verlangen kunnen noemen. Dus Hans heeft blijkbaar zin om te lezen of te lopen. Maar ik ga niet lopen om gelukkig te worden, maar er dient zich een energie aan die maakt dat ik een rondje door het bos ga in een uur. Maar ik zoek niet naar geluk. Er is gewoon een behoefte om te lopen of een behoefte om te lezen of een behoefte om Netflix te kijken. Maar ik doe geen van die dingen om er gelukkig van te worden. En dus ben ik eigenlijk nooit ongelukkig. Ik volg gewoon mijn natuur. Ik zit mijn zo zijn niet in de weg. Vanuit een of ander ideologisch, je moet gelukkig zijn. Of, ja, nou, dat hoef ik ook niet, misschien per se, maar altijd de andere kant hoeft ook weer niet, zeg maar. Ik kan het gewoon zien. En dat geldt ook voor de gitarist of voor de schilder of voor de accountant. Ja, ja, ja. Sommigen die kloppen en een heleboel niet, omdat ze iets proberen te ontlopen of iets proberen te pakken te krijgen.
Ja, nou dan zou ik zeggen, ik loop weg, maar dat weet ik ook al heel lang, voor gevoelens van eenzaamheid. Ja, yeah, right, leegte, exact. En leegte. Maar ik denk, ja, ik heb ook geen zin om er al mee op de bank te aldoor te blijven zitten, dus ik ga wel in beweging. Maar ja, dat is allemaal prima, maar als je dus eigenlijk al weet wat de issue is, dan begrijp je ook dat die activiteiten alleen maar bewegingen zijn er vandaan. Ja. En ik ga nooit een brandje blussen door er vandaan te rennen. Ik moet er naartoe. Al zo lang naartoe. Ik heb yeah. gehoopt dat dat door geen ik te zijn en alles dat dat. Ja, maar je kunt wel gaan denken geen ik te zijn, maar als je het niet inziet, is het niet geldig. Nou, soms zie ik het in. Ja, oké. Nou, op dat moment is er geen probleem. Ja. Maar als we dus beseffen dat we op de loop zijn voor eenzaamheid en we beseffen ook dat alles wat we eigenlijk gedaan hebben is een poging daarvan af te komen, hebben we dus nog nooit echt onderzocht of gevoeld, al denken wij van wel. Vandaar dat de meeste mensen die ook in mijn spreekkamer komen en zeggen, ik ben al 10 jaar bezig, dan denk ik, nee hoor. Want anders was er wel iets van te merken geweest. Ja. Als iemand 10 jaar gitaar speelt, hij hoeft geen Hendrix te zijn. Of Schofield of de Lucia, maar je zou enige progressie moeten waarnemen. Of op zijn minst het inzicht van, ik had beter kunnen leren gaan kantklossen. Dat kan ook, want sommigen kunnen gewoon geen gitaar spelen. Ja. Dus met andere woorden, zijn wij in staat om alles wat we tot nog toe gedaan hebben aan de kant te vegen. En in het moment gewoon te kijken, wat ben ik nu aan het doen? En als dan de constatering is, I'm on the run. En we weten dan nog, als we even het geheugen erbij halen, oh, dat doe ik al 23 jaar en 8 maanden en did it work? No. Dan kan dagen dat het de verkeerde route is. Want ik heb vaker gezegd, van bij de meeste mensen ligt het niet aan de inspanning, maar aan de richting. Heel hard rennen de verkeerde kant op. Ja, en dan heb je dan, dan kan ik, ja, dus ik ga, maar ja, oké, ik ga zitten. Ik heb een vraag over de ik-projectie. Ik leef dus vanuit die aanname dat er een ik is. En daardoor ontstaan er dus problemen. En, ja, de kans is dan groot, ja. Ja. Wat is dat voor iets, die projectie van een ik? Laten we zeggen, een heel sterke mentale parasiet. Die het organisme als het ware overneemt. En het is een besmettelijke. We geven het aan elkaar door. En bevestigen het de hele dag. En alle liedjes, romans, talkshows, whatever. Vrijwel alles bevestigt de narrative van self en world. Als twee separate dingen. Dus het is niet jouw schuld, wil ik daar ook mee zeggen. Ja. Hoe ondermijn je die aanname? Door aandacht te schenken aan bewustzijn, door overtuigingen te slopen, door emoties te doorvoelen. En dan wordt hij zwakker en tegelijkertijd volwassener of hij valt uit elkaar. Nou, aandacht schenken aan bewustzijn, bedoel je verblijven in ik ben? Of yes, gewoon bewustzijn zelfde. Dat je er bent, ook al loop je ergens op straat? Yes. Daar hoef je niet speciaal voor stil te zitten, al is het in het begin handiger om het dan op te merken als er even geen afleiding is. Maar als je het eenmaal te pakken hebt, als je het eenmaal proeft, het is net zoiets bijna als opmerken dat er lucht is. We weten dat allemaal wel, maar niemand let ooit op de lucht of op de ruimte waar je door als organisme doorheen beweegt. Nou, op een gegeven moment kan er iets wakker worden, een besef of een sensitiviteit, dat dat er is. En dan geeft dat meteen een verruiming en een soort ontspanning. En maakt het meteen duidelijk dat ik als organisme altijd in situatie ben. Dus ik en situatie is niet twee.
Terwijl vanuit een heel gecomprimeerde ik-vorm is het ik en de wereld daar. Weet je wel? Of verstand en gevoel, alles wordt in strijdige tweeheden, in strijdige dualiteiten gewrongen. Terwijl dat bestaat helemaal niet als het een beetje losser begint te worden. Het zijn eerder dingen die in elkaar overvloeien. En ik kan nooit zeggen waar de grens tussen mij en mijn situatie is. Of de grens tussen mij en jou of jullie. Die grens is er niet, behalve als conceptueel parasietje. Daarom is het zo gek van dat wij denken dat er een vaststaand zelf is, terwijl je donders goed weet dat afhankelijk van de situatie waarin je verkeert, je fysieke situatie, de omgevingssituatie, komen er andere gedragingen tevoorschijn. Op een pijnbank doe je toch net anders dan wanneer je lekker aan het dansen bent. En toch denken wij dat er een vaststaande zelfde ik zou zijn. Als dat zou kloppen, zou die altijd hetzelfde moeten vinden, altijd hetzelfde moeten denken, altijd zich hetzelfde moeten voelen, altijd dezelfde voorkeuren hebben, onveranderlijk, permanent en altijd. Ik ken niemand die zo is. Nooit gezien, never existed, never will happen. Toch geloven wij dat. Dus dat parasietje maakt ons ook wijs dat er door de tijd heen een continuïteit is. Als we gaan opletten, dan zien we, als we echt goed opletten, dat ik besef niet eens een hele waaktoestand door aanwezig is. Heel veel momenten vergeet je jezelf. En dat zijn meestal je beste momenten. Ja. Daarom zei Dalrymple al een keer van misschien is het geen goed plan jezelf te vinden, maar om jezelf te verliezen. En dat is geen spiritueel type, by the way. Maar wel een die af en toe bijzonder goed kan nadenken. Ja, ik merk dat het aandacht schenken aan bewustzijn en bewustzijn dat de mind gewoon gedachtes opgooit en dat niet per se de waarheid is, makkelijker is dan wanneer ik periodes heb van heel veel angst. En wat nu bij mij ook is getriggerd is dat ik heb mijn bedrijf verkocht, dus ik moet nu iets anders gaan doen. En ik heb gewoon angst of faalangst of zo. Ik denk oké, dat is even, dat gaat wel over en so be it. Maar dat is nu al weken, houdt het mij ook wakker. Zover dat ik eigenlijk al die taken die ik daarvoor moet regelen, gewoon niks uit handen heb gekregen. Niks heb gedaan. En dat ik ook geen zin meer daarin heb. Geef ik dan toe aan de angst? Weet ik niet. Dat kun jij weten als je gewoon eerlijk bent. En ik ga ervan uit dat je dat bent. Nou ja, iets in mij zegt van ja, waarom zou je jezelf forceren? Ja, maar dit is allemaal redeneren. Eerlijkheid heeft te maken met gewoon kijken en zien wat het is. Het is toegeven aan faalangst of het is het niet. Intuïtie wat dat betreft is altijd heel simplistisch. Het is iets is ja of het is nee. Of we krijgen nul informatie. Dus er zijn maar drie posities. Ja. En als het niet te ernstig is, zou ik altijd zoiets hebben van in geval van twijfel gewoon doen, kijken wat er gebeurt. Het blokkeert mij nu, al in al de dingen die ik moet doen. Want wat het die angst heeft dus kennelijk een bepaalde onveiligheid getriggerd, waardoor ik, als ik aan alles waar ik aan denk, is het nee, nee, nee. Eigenlijk een soort van kramp is er ontstaan. Dus kijken wat die kramp wil zeggen. En gewoon vanuit een radicale eerlijkheid. En dan kom je erachter of het inderdaad een trucje is om je te blokkeren, of dat het gewoon nu niet het moment is, dat het nu niet aan de orde is. Dit is wat ik voel. Ja, als omdat dat het nu is, is er geen probleem. Als iets niet aan de orde is, doe ik het niet. Ja. Dat ik gewoon niet, omdat ik ook in dit zelfonderzoekproces zit, dat ik gewoon hier te veel mee bezig ben. Ja, maar dat is weer een redenering. Ja. Het gaat om de directe impuls. Ik weet wanneer ik iets wel of niet moet doen. En ik weet ook wanneer het in een grey area is, waarin er dus geen impuls komt, nou dan maakt het niet uit. Ja. Dan kan het wel of niet gebeuren afhankelijk van de situatie. Misschien dat een ander dan het leuk vindt als ik iets doe. En als er dan geen duidelijk ja of nee is, meestal doe ik dat. Want ik ben de beroerdste niet over het algemeen. Ja. Geloof ik. Ja. En ik denk dat het vooral ook een financiële overweging was van ik moet toch wat gaan doen in oktober. Ik moet sowieso aan de slag. I get it. Maar dat is dus eigenlijk handelen vanuit angst. Ja. Dat kan.
Maar nogmaals, jij moet het uitzoeken. Wat ik hier dus ook probeer duidelijk te maken, ook aan de rest. Ik ga zelden de verantwoording, jou de verantwoording uit handen nemen. Ik ga niet zeggen van je moet weg uit je gezin of je moet blijven of weet ik veel wat. Ik wil samen kijken wat er aan de hand is, maar jij moet het inzien. Want soms proberen we dat, bewust of onbewust, om we zitten in een moeilijke situatie en dan vragen we eigenlijk geen raad. Maar wil jij de beslissing nemen? Dus dat is het ontlopen van de beslissing. Maar dat is niet aan mij. What the fuck do I know? Ik weet hoe die processen werken, maar niet precies wat wat is. En nee. Soms heb ik die indruk wel. Maar dan nog hoef ik dat niet altijd te zeggen, want het gaat erom dat jij het ziet. Ja, nee, ik denk wel dat ik wel weet, deep down, dat het vermijden van onzekerheid is. Want ik weet dus niet wat ik anders in oktober ga doen als ik dit niet ga doen. Ik wil alles gewoon zelf doen, omdat ik dan niet afhankelijk ben van een baas of iets. Dus dat ik dat vermijd, om in zo'n situatie te komen dat ik moet gaan solliciteren ergens. Omdat ik denk van nee, dat kan ik niet. Ik moet iets voor mezelf, want dan bepaal ik mijn eigen dagen, tijden en weet ik veel wat. Gewoon een angst daarvoor. Mm-hmm. Ja, dat is ook zo leuk, hè? Dat doet ego altijd. Van, die gaat dan niet zo van, oké, dit is het idee over zelfstandigen zijn. En van, je hebt ook van dat je part-time kan werken. Nee, die gaat dan meteen, als je een baan hebt, dan zit je onder een tiran van een baas en dan moet je 80 uur per week ploeteren voor 5 euro per uur. Mm-hmm. Really? Ja. Maar er zit wel echt een angst op, omdat ik ook dat niet ken. Ik heb altijd mijn eigen bedrijf. Dus als deze fase van een beetje onderzoeken wat milder wordt, is het misschien leuk om eens een tijdje een baan te nemen en te kijken hoe het is. Ik had vaak de neiging bij het onderzoeken van dingen om even op te schrijven van wat mijn emotionele primaire reacties waren. En dan dank je wel even over deze informatie, die zetten we even aan de kant en dan ga ik kijken, voelen, luisteren, onderzoeken wat het echt is. Want wat er als eerste komt, dat is gewoon de echo van het verleden. Dus mijn precognities en mijn oordelen en vooroordelen enzovoorts. Oké, good. Die hoeven we niet uit te vlakken. Heel veel vooroordelen zijn trouwens tamelijk accuraat. Dus ik zou bijna een pleidooi voor vooroordelen houden, maar dat is een andere cursus. Maar dan dat aan de kant en dan gewoon gaan kijken in een situatie of in mezelf wat het werkelijk was. Het was heel vaak anders dan ik had gedacht. Thank you. You're welcome. Hi. Ik las vanmorgen. De illusie van de droom in de droom. Is het dan die ik wat denkt hier te zijn? Is dat die droom in die droom? Want volgens mij gisteren zei je ook iets over dat bewustzijn ook niet echt is. Ja, niet echt in de zin van als echt is permanent, onveranderlijk en absoluut. Dus het is ons eerste gegeven en al wat leeft draait daarop. Dus in die zin is het belangrijkste wat wij kennen. Maar het is nog steeds maar een ervaring uiteindelijk. Die ook doorgaat wanneer ik op... Nee, die ik ben dus niet. Die functioneert alleen zolang de body-mind functioneert. Dat is de brandstof. Je zou kunnen zeggen dat die I am of bewustzijn langzamerhand die body-mind opeet. Dat is een wat minder gezellige formulering, maar die vind ik ook mooi. Het proces is ook wel weer mooi. Wat zei je? Het proces is ook wel weer mooi. Dat kan. Voor sommigen is het de hel en anderen die vinden het mooi. Ik heb die vergelijking vaker gemaakt, een soort van kaars. En de vlam eet de kaars op. En als het klaar is, gaat de vlam nog de kaars ergens heen. Die is dan gewoon niet. Nou, dat niet met een hoofdletter kan dus al gerealiseerd worden terwijl die kaars bezig is. En dat is de realisatie van het absolute. Dus niet de kaars te zijn, nog de vlam. Niet dat daar iets tegen is, want vaak wordt dat er dan van gemaakt. Dus ook in het droom- of illusieconcept zit daar heel vaak een negatieve connotatie naar er zijn of naar de wereld, die nergens op slaat. Er is niks slechts aan,
Het is alleen niet zo belangrijk en zo echt als je denkt dat het is. En zodra ik mijzelf of de situatie te serieus begin te nemen, dan is de kans op lijden enorm. Terwijl als ik er een beetje naar kijk alsof het Netflix is, ben er wel een soort van bij betrokken, maar not really. Dus ik kan wel meevoelen met character A of B, maar ik weet dat ze niet echt bestaan en het zijn mijn vrienden niet. En ze komen nog niet, net als in The Ring, uit de beeldbuis om je aan te vallen. Dan het is een soort, Nisargadatta zei dat een keer, van leven is alsof. Alsof je verantwoordelijk bent, alsof het serieus is. Alsof je werkelijke verbindingen hebt met dingen of mensen. Maar de meeste van ons vergeten het alsof. En dan wordt het allemaal een beetje spannend. En een beetje krap. Oké. Okay. Haalig. En een heel geestig ding is van dat als er dus wat losheid ontstaat door dit soort inzichten, het organisme over het algemeen optimaler gaat functioneren. Dus het inzicht is eigenlijk, ik ben dit organisme niet. En sinds dat werkelijk is ingezien, is er een ontspanning en een opruiming op gang gekomen, waardoor die Hans-character gewoon makkelijker opereert. Terwijl daarvoor, toen was hij helemaal op dat zelfverbeteringsgebeuren, wat niet erg is, maar ten diepste het idee van zelf bevestigt. Daar werd het steeds strakker van en ik vond steeds meer dingen waar ik niet aan voldeed. Dus het idee van ik deug niet, wat ieder individu heeft, in meerdere of mindere mate, werd niet per se minder. Wat ernstige issues werden wel wat minder, maar de lijst aan waar ik niet aan voldeed groeide naarmate mijn zogenaamde spirituele kennis en zelfkennis groeide. Terwijl toen de boel doorgeprikt werd, flikkerde dat allemaal weg. Ik hoefde niet meer te voldoen aan iets. Ik voldoe namelijk al aan alles, namelijk aan mij zijn. Whether people like it or not. Ik vond het gisteren wel een mooie van, of gewoon grappig eigenlijk, dat je je dan zorgen gaat maken als je geen zorgen maakt. Dat is een mooie, ook vervelend af en toe, als ik er wel in schiet. Maar ik heb nog een vraag of zoiets over lucide dromen, over de nacht dus eigenlijk, of overdag, wanneer dat, hè, maar die remslaap. Kan je daar iets over vertellen? Nou, weinig. Behalve dan dat je kan dromen of je kan lucide dromen. En dan weet je dat je droomt. Maar wat ik heb gelezen, dat je ook tijdens de lucide droom daar ook weer naar dat niet kan gaan. Dat kan, maar je kunt beter overdag doen. Oh. Dus al die dingen kunnen, alleen so what. We hebben deze waaktoestand eigenlijk, die is de meest geschikte toestand om dingen te onderzoeken of om wakker te worden. En dat het dan een doorwerking kan hebben in de droomtoestand, yeah, obviously. Mm-hmm. Maar om nou eerst dream control training te gaan doen, zodat je vaker gaat lucide dromen, omdat je dan in de droom kan gaan ontwaken, dat lijkt mij een extra hindernis inbouwen. Ja, ik zag het niet zozeer als hindernis. Ik zag het meer als opportunity. Ja, nee, dat is ook zo. Als het zich toch voordoet. Mm-hmm. Maar het zal pas werken, dat is de grap, als we overdag, dus in de waaktoestand, getraind hebben om te letten op dat wat we niet zijn. Of hoe je dat wil zeggen. Of aandacht te hebben voor bewustzijn. Want als je dat in je waaktoestand niet traint, om het maar eens zo te zeggen, dan zal je in de droomtoestand er niet op komen. Er is niet zo heel veel verschil tussen jou in de waak- of in de droomtoestand. En in de waaktoestand is het toch een toestand waarin we makkelijker dingen leren dan in de droom. Of in de droomtoestand. Ik had al gemerkt dat daar niet zo heel veel verschil tussen zat. Nee. Ja, exact, ja. Behalve dat het net een tikje absurdistischer of psychotischer aandoet. Hoewel je dat in de droomtoestand niet zo verrast. Tenminste, mij nooit. Als iemand dan ineens veranderde in iemand anders. Ja, oké, okay, why not? Vliegende krokodil, ja. Yeah. Okay. Should I be afraid now? Dacht ik, jij bent gek, tegen wie praat je?
Oké, dank je. Hey. Heb je hem weer? Ik heb wel eens van die momenten, dan zit ik met één oog een beetje bewust te zijn van dingen die gebeuren. En dan merk ik ook dat ik bijvoorbeeld tijdens het wandelen, of maakt niet uit, dat ik gewoon niet bezig ben met bewegen, et cetera. Maar dan komt er altijd een heel leuk dingetje bij kijken. En dat is, ik zoiets heb van, ja, maar ik doe het toch allemaal niet zelf. Dus ja, boeit het ook eigenlijk allemaal niet wat ik doe. Dus die momentjes heb ik dan vraag bijvoorbeeld, is dat normaal? Dat je zo'n fases meemaakt en moet ik het gewoon laten gebeuren, want eigenlijk is het... Nou weet je, kijk, zolang er nog gedacht wordt van ik doe dit niet allemaal, is het niet ingezien. Dus dan begint de mind, of het ik, zich dat toe te eigenen. Dus daar is verder niks mis mee, maar het telt niet echt. Nee, dat weet ik. Dat is wel handig op dat moment. Want er, ja, precies, dus het is een truc. Ja. Als het is ingezien, komt nooit de gedachte op, ik doe dit niet. Ook niet de gedachte, ik doe het wel, dat hele concept is weg. Dus ik merk alleen dat de dingen van hieruit, zal ik maar zeggen, anders beleefd worden door het contact met anderen. Maar ik zit nooit te denken zelf zo in mijn eentje van, goh, wat ben ik weer bewustzijn van bewustzijn. Of wat ga ik toch hier lekker vooraf aan ik ben. Ja. Dat heb ik nooit. Ik leg die dingen uit aan anderen die daar schijnbaar geïnteresseerd in zijn en zo. En voor de rest, ik ben er nooit mee bezig. Maar vroeger dacht ik wel, van toen het procesje zeg maar hier bezig was, op Netflix, niet echt, maar goed, van wat ben ik nu helder. Dan hoorde ik gelijk op de achtergrond iets. Ja, dat zijn wel leuke momentjes. Die herken ik wel. Ik ben me nou zo bewust. Ben ik goed bezig. Mm-hmm. Ja, oké. Okay. Ja, ik zit hier bijvoorbeeld en dan ben ik super moe. Nou, dat wijs ik dan al af. Want? Ja, als ik hier zit moet ik gewoon echt open, helder zijn, alles absorberen, zullen we maar zeggen. Nou ja, dat soort dingen. Maar goed, dan ga ik al in mijn hoofd zitten en dat helpt helemaal natuurlijk niet mee. En ik moet verder zijn dan dat ik ben, dat blijft toch ook nog steeds wel terugkomen. Ja, vind ik ook. Ja, hè? Ik hoor dat je al denken, dus ik denk om even met je praten erover. Ja, ik bedoel over mij dan, hè? Ja. Ja, ik weet het verder even niet eigenlijk. Ik kan ook zoiets hebben van ik ben gewoon back off, dus ik ga gewoon lekker zitten en wat ik oppik, pik ook op. Lijkt mij relaxed. Doe ik ook altijd. Ik ben eigenlijk altijd back off. Dan ga ik hier zitten en denk van, nou ja, maar kijken wat er gebeurt. Valt altijd reuze mee. Meestal heeft niemand iets in de gaten. Ja. En ondertussen, terwijl ik bezig ben, denk ik aan leuke dingen. Ja. Nee, goed, ja, nee, het komt toch wel nog terug inderdaad, dat ik ook gewoon verder zou moeten zijn dan dat ik ben. Ja. Er zit dus een verschil tussen ons laten inspireren door iets wat ons kan helpen verder te groeien of iets te ontwikkelen, of dat te gebruiken als een methode om onszelf af te keuren. Hmm. Ja, nogmaals, het is echt wel milder, maar het is er nog wel en ik denk ik moet toch nog even erover hebben. Mm-hmm. Ja. Hou hem goed in de gaten, want op een gegeven moment is hij weg. Ja. Misschien mis je het dan. Ja. Godverdomme niks vinden om mezelf mee af te keuren, zeg. Wat krijgen we nou? Ja. En dan krijg je dat van eigenlijk is alles goed en ja, dat vertrouw ik niet. Wat Scato heeft, zeg maar, een beetje en een paar anderen. Het is te relaxed, dat kan niet goed zijn. Ik voel me te, te,
te tevreden. Dan zal daar ook wel iets ergs gebeuren. Ja, ik voel regelmatig wel de neiging om dat gewoon, weet je, meer te zakken en het is oké. Of het is zelfs oké, kan je ook wel eraf laten. En dan inderdaad schiet ik ook weer omhoog. Ja, dat heeft bijna iedereen. Dus dat is ook heel grappig, van iedereen is dus eigenlijk op zoek naar wat ze dan geluk noemen. Op het moment dat het zich manifesteert, weten ze er geen raad mee. Half uurtje en dan erg onrustig van. Even een probleem zoeken. Want... Vrienden bellen, had jij niet nog wat? Ja. ja, we gaan uit elkaar of bij elkaar of ik ben trans of whatever. Oh, gelukkig, problemen. Oké, dankjewel. Ja. Hi. Ik zit heel vaak te tunen ergens naartoe. Ik zit heel vaak in die knoppen draaien en dan zit ik daar en dan zit ik daar. En daar. Dat is, enerzijds is dat, denk ik dat dat gebeurt omdat ik niet goed gezakt ben, zeg maar. Anderzijds is het ook een interesse, wil ik ook weten, wil ik ook het oefenen, zeg maar. Daar moet ik wel een beetje gezonde balans in zetten. Ja, dus ook daarvoor, van als we daarnaar kijken, niet meteen afkeuren. Nee, ja, precies. Ik heb een paar keer meegemaakt dat er een bepaalde stroom naar iemand gaat, dat ik met iemand aan het babbelen was. En dan voel ik een soort moment van heel naar gevoel in mijn hoofd. En dat stroomde naar die man toe. En die werd ook echt onpasselijk, zeg maar. Die ging op een gegeven moment moest hij echt... Even ergens anders aan toe en hij werd echt helemaal ziek daarvan, zeg maar. En hij wist ook niet wat er aan de hand was. En ik wist de volgende dag van, wacht eens even. Dat is iets wat ik gedaan heb, dat kwam van mij af. Want ik herkende in één keer, ik wist dat niet op dat moment. Oké. Okay. Heel, heel bizar, blijkbaar kan dat dus. En dat kan van alles. Ja. Of je het echt gedaan hebt. Ja, dat is de vraag, dat is de vraag. Het gebeurde en je was erbij betrokken. Ja, ik was erbij betrokken, precies. Precies. Enerzijds wil ik op een bepaald moment wel weer terug, dat je weer bij jezelf bent, zeg maar. Maar aan de andere kant wil ik ook dat mee kunnen spelen, zeg maar. Ik denk dat dat is. Oké, okay. Observeer gewoon hoe het zich ontwikkelt. Ja. Ja, want je kan dus niet zeggen, ik ga dat nu oefenen, zeg maar. Dat ik kan wel zeggen, maar ja, mensen nemen zich wel eens vaker wat voor. Inderdaad, ja. Het gaat dus veel meer, net als dat andere waar je het over had, van dat je ineens aanwezig kan zijn. Ja. Daar is dus een vermogen wat ineens aangaat in een energiesysteem. En dat is dus niet iets wat ik zomaar doe, maar dat vermogen krijgen we ter beschikking op een gegeven moment. Vandaar dat iemand ook schrijft van dat het de aandacht verplaatsen naar bewustzijn in de ontwaakte gewoon voor een groot deel onder zijn wil valt. Bij de niet-ontwaakte niet. Dus die kan heel erg zijn best doen en soms lukt het en soms lukt het niet. Maar als iemand een stapje verder is, dus de realisatie ik ben bewustzijn is er, dan kan die daar zijn aandacht neerleggen, net zo goed als bij dit glaasje. Hij hoeft het maar te willen en it happens. Dat vermogen is dus voor dat zogenaamde kantelpunt gewoon niet mogelijk en daarna standaard. Ja, ja. Nou, zo zijn er kleinere veranderingen van vermogens in ons systeem die gewoon op een gegeven moment aangaan. Dat is een hele, dat triggert mij wel inderdaad, zeg. Er zijn ook vermogens die aan kunnen gaan en ons gaan afleiden. Dus vanuit Advaitis perspectief zijn spirituele vermogens, siddhis, niet aan te raden om te ontwikkelen. Vanuit een normaal spirituele hoek zijn die zeer nastrevenswaardig. Dus healing, dingetjes zomaar kunnen weten, afstemming en informatie oppikken. Nou ja, all kinds of stuff. Iets laten gebeuren door iemand aan te raken of te kijken, dat is allemaal te leren. Het gevaar daarvan, of het leuke daarvan, is dat daar fijn mee kan spelen en het gevoel van speciaalheid aanwakkert, maar daarmee dus ook de ik-notie. Ja, ja.
En dat het vanuit Advaitis perspectief, hoewel dat een dubieus perspectief is naar mijn idee, zeggen ze van dat leidt je af van waar het eigenlijk om gaat, alsof leven zou gaan om zelfrealisatie. Wat in sommige Advaita hoeken ook oude traditionele het verhaal is. Ik denk dat het gelul is. Maar die geloven in reïncarnatie ook nog, hoe ze dat bij elkaar krijgen, onbegrijpelijk. Maar dat, dan is het verhaaltje iedereen op weg is naar verlichting. Right. I don't buy that. Dat is een raar India's mengsel van waarheid en cultureel, spirituele, bla bla. Ja, misschien toch weer een stukje ego die denkt dat je wel ergens naartoe moet, zeg maar. Ja. Yeah. En natuurlijk, de observatie klopt wel dat mensen die zich spiritueel aan het ontwikkelen waren en ineens helderziend werden, daar een winkeltje van gingen beginnen en verder stopten met het Advaitisch onderricht, omdat dat veel interessanter was. Ze kregen er veel meer waardering voor, of centen, of whatnot. En dus klopt dan die observatie van ze leken op dat traject te zijn, maar ze sloegen daar rechts af. En dus als die man die zijn been brak, Pollock, en daarna verlicht was, want die andere ging ook het been breken in die deur. Ja, weet je wel. Mensen zijn in staat tot allerlei idiote dingen, ja. Ja, ja. Ik heb het 2 keer geprobeerd met een cliënt, maar het been brak wel. Ja. En dat was leuk. Maar stap 1 was helder. Ja. Ze kwamen ook niet terug voor een vervolgsessie. Ik zeg, je hebt nog een been, maar En het grappige is ook nog dat soms zich verschijnselen of vermogens voordoen after awakening. En het leuke daarvan is dat je er dan geen interesse meer in hebt. Dan weet je dat je allerlei dingen kan die niet per se heel normaal gevonden worden. Maar er is geen enkele neiging om er iets mee te doen. Sterker nog, het is een beetje saai. Terwijl vanuit de ik-modus leek het heel, oh. Ik weet nog dat ik 100 jaar geleden van die boeken las, van Yogananda en al dat gelul. Ik vond het allemaal prachtig, ik wilde ook een tovenaar zijn. Echt zo dom. Nou, dat herken ik ook wel. Ik heb ook wel momenten gehad dat ik helemaal één ben. Of helemaal, dat je, en dan realiseer dat je dus helemaal niets meer wil, zeg maar. Voilà. En dan heb je dus totaal geen ook al zou je in 1 keer 1 miljoen krijgen, dan zou je er nog niks mee doen, zeg maar. Toch is het aan te raden, als je die kans krijgt, om die miljoen wel te nemen. Dan kun je er daarna weer niks om geven. Ja, ja, nee, het is toch praktisch. Hoewel, ik had er een keer een en daarna was die weer weg. En ja, er veranderde er ook niet zo heel veel, eerlijk gezegd. Maar het is goed om te weten dat de werkelijke toestand er dus één is waarin je niets anders wil dan wat er is. En dat is een totaal onbegrijpelijke vanuit de ik-modus. Want het betekent bijvoorbeeld niet dat als er een mes in je been zit, je hem er dan niet uithaalt. Wat geïnterpreteerd zou kunnen worden als, oh, je wilt toch niet dat het erin blijft zitten. Nee, dat klopt. Maar er komt geen idee op, it just happens. Het is maar een raar voorbeeld. Er zijn geen gedachten bij, er is geen moraal bij betrokken en geen drama. En het zijn in feite ikloze handelingen. Iemand anders die zei, dat was trouwens ook wel leuk, er zijn geen verlichte personen, er zijn alleen verlichte handelingen en onverlichte handelingen. Dat is ook leuk, als breekijzer. Het benadrukt namelijk heel erg het onpersoonlijke ervan. Er is geen iemand wakker of zoiets. Er is wakkerheid of er is iemand. Dat is een moeilijke deze. Nee, gewoon een feit. Het is gewoon een feit. Daarom dat op het moment dat die ik wegvalt, al is het maar tijdelijk, dat er meteen die tevredenheid is en geen verlangen naar iets anders. Want om te verlangen naar iets anders heb je een ik-positie nodig. Als die, ook al is het maar voor 5 seconden, is uitgeschakeld, dan is er tevredenheid. Of okéheid en een soort van, oh. En dan komt hij weer opzetten. En dan begin je meteen weer, wil, niet wil. Niet dat dat slecht is, maar zo werkt het gewoon.
Want op dat moment ben je niet meer aan het observeren. Dan ben je gewoon ego-constructies. Misschien ook, want het kan ook gelijktijdig. Het observerende staat in feite altijd aan. Sommigen die ontdekken de gelijktijdigheid, dus die zijn zich bewust van bewustzijn en van wat er plaatsvindt. Helemaal in het begin kan het alleen of-of. Dus we zijn of geïdentificeerd of er is een soort ruimtelijk besef. Op een gegeven moment wordt het normaler als die beweging zeg maar vaak genoeg gebeurt. En dan krijg je een toestand van gelijktijdigheid die heel prettig is. Er is zowel de sense of space en het onpersoonlijke als het persoonlijke en dingen willen en niet willen. Which is fine. Mooi, nou maar je weer gaan zitten. Ben ik het even zat ineens, hè? Ja, heb je zo. Ja, ik las laatst lang van iemand die zei van, iedereen is op weg naar verlichting. Alle ja. Mensen op de, ik denk, nou, als ik om me heen kijk, zie ik er toch 7,4 miljard die er, die volgens mij er nog best wel een eentje van verwijderd zijn. Ja, heel veel mensen vinden Advaita dan toch een beetje een soort van, ja, levensontkennend. Terwijl ik het zelf totaal niet als zo... Integendeel. Of heel cerebraal. ik kwam een paar weken geleden, vond ik wel interessant. Dat is het non-duaal Kashmir-shaivisme. Wat? Nou, dat is een non-duale stroming waar die je bron vergeten, dus een geconstrueerde ik... ook een soort integraal onderdeel is van de manier van ernaar kijken. Want het was wel mijn eigen ervaring ook, dat het de afgescheidenheid die een beetje de standaard modus is van ons twee voetertjes, dat die eigenlijk ook wel een hele mooie functie heeft. Kijk, de meeste mensen hebben daar ook geen bezwaar tegen. Dus traditioneel gezien was Advaita ook alleen maar voor een select clubje die er genoeg van hadden. Ja, het game over clubje. Ja, die zoiets hadden van oké, ik heb geëmotioneerd en dat weet ik nou wel. Ik heb gedacht, dat weet ik nou wel. Ik heb gewerkt en dingen vergaard, maatschappelijke positie ingenomen. Oké, dat weet ik nou allemaal wel, goed. Dus verder niks mis mee, what's next? Nou, de meeste mensen die komen helemaal nooit tot überhaupt dat idee. And it's fine. Ik zal ook nooit, als ik een gesprek heb in het wild met mensen, hierover beginnen. Dan hebben we het over die ideeën of dingen die ze tegenkomen. Dan kan ik wel eens wat roepen, maar ik zal nooit advaitische praat uit gaan slaan. Zij geloven volledig in afgescheidenheid, prima. Ze geloven in een aantal concepten, in een moraliteit van goed en niet goed. Dan heb ik het daarover met ze. Want daar zitten vaak misverstanden genoeg, waardoor er onnodig lijden is. En dan praat ik daar gewoon over. Maar niet over van, joh, maar jouw ik bestaat helemaal niet of iets dergelijks. Of wist u al dat u bewustzijn was, meneer? Heeft u het goede nieuws al gehoord? Dus heel veel mensen bedoel ik ook van die genieten daarvan, zelfs van het lijden. Heel veel mensen worden doodongelukkig namelijk als je hun lijden echt afneemt. Ja, wat ik wel interessant vind is dat ook inderdaad dat ego is er gewoon. Ja, als je hem doorhebt en hij staat een beetje in de hoek in plaats van vooraan, is het ook een prima ding, toch? Maar het bestaat niet echt. Als verschijnsel is er niet zoveel mis mee. Tenzij er in geloofd wordt dat ik dat ben. Wat je dan waarneemt is dat er meestal meer lijden is dan vreugde. Maar nogmaals, voor de meeste mensen is dat geen probleem. Die vinden het heerlijk om de ogen uit hun hoofd te huilen als er de goudvis doodgaat of de kruiswoordpuzzel lukt niet of iets anders ernstigs, kanker. Weet je wel, of heel blij zijn als de goudvis toch weer leeft. Dat vinden ze heerlijk, al die bewegingen. Ja, good. Ik vind het vaak toch heel lastig. Ik merk toch dat er eigenlijk heel veel christelijk dogma door is gecijpeld in de hele New Age en spirituele beweging. Maar zelfs dan is het in principe nog mogelijk om binnen die terminologie dingen uit te leggen. Zodat die ander het wel kan snappen.
Want we kunnen ons afvragen, als we het erover hebben, wat het doel eigenlijk is van het gesprek. Moet die ander mij gelijk geven of mijn concepten aanvaarden, of probeer ik hem iets uit te leggen zodat hij gaat snappen dat er een veranderingsproces in mij bezig is. Dus het hangt er een beetje af van wat we er precies mee willen. Ja, dat is, ik denk als je eerlijk bent, is dat natuurlijk vaak een mixed bag. Ik denk in principe dat ik voor de tweede ga. En er zit natuurlijk altijd nog een elementje van die eerste in. Want laten we wel zijn, van als er awakening is, dan wordt er misschien iets over gezegd of er wordt niet iets over gezegd. Maar er is geen enkele interesse of het geaanvaard wordt of het aanvaard wordt of niet. Dus als we ons daar nog druk om maken, dat is geen kritiek, maar dan weten we wel wie dat is. Het is niet consciousness. Maar weet je, ik ga echt gesprekken in, maar nou, ik zie het wel, dat is meestal fantastisch, want daardoor gebeurt er uiteindelijk meer. Maar dat gezegd hebbende is er natuurlijk ergens nog wel een stukje, altijd een hoop dat iets landt. Ja. Zeg, christelijke programmering, bekeringsdrang. Ja, het heeft met sentiment en met ego te maken. I get that. En toch is het handig als we proberen dat af te houden, niet te doen. Ik heb het ook gedaan, iedereen doet dat, want we zijn enthousiast en een beetje ikgericht en al dat soort dingen. Daarom zeg ik zo vaak en zo lang al, het is voor intern gebruik. En het is veel overtuigender en duidelijker ook in de schifting die kan of zal ontstaan. Laat awakening zich maar bewijzen en het gaat niet om de praatjes. Waarom moet ik die anderen per se aan mijn kant hebben? En als ik dat nogmaals wil, dan zal ik de termen moeten zien te vinden, zodat zij het vatten. En dat is iets anders dan wanneer ik probeer te overtuigen of gelijk probeer te krijgen. Dus een tijd terug, ik heb daar niks mee, zoals iedereen weet, met God en al dat soort dingen. Maar er kwam iemand die daar wel in toe was, maar ook dus Advaita begon te ontdekken. Ik heb geloof ik een uur lang alleen maar in termen van God zitten praten. Ik kan het hetzelfde verhaaltje in die termen ook uitleggen. Of ik heb het wel eens uitgelegd gewoon aan iemand en toen hadden we het eigenlijk alleen maar over groentetuin. Iemand anders had ik het alleen maar over schilderen. Ik schilder niet, maar ik heb wel eens wat gezien. En I got imagination. Dus dan was het schilderij en het proces van schilderen of in een ander geval beeld houden de ingang om het uit te leggen, er komt dus geen Advaita-woord in voor. Het hoeft helemaal niet. En they got what I meant. Zo. Ja, precies. Met een soort open creativiteit en een soort nieuwsgierigheid en de uitkomst krijg je uiteindelijk waarschijnlijk niet. Ja, dat over. Denk ik. En als iemand het echt niet kan vatten, ja, so be it. Die staan natuurlijk minder open voor, van wat is dat nu werkelijk? En ja. Die is lastig. Maar goed, daar zit natuurlijk ook een element in, moet ik zeggen, dat, oh ja, dat is zo. Dat moet je misschien ook maar zo laten en niet... Ik zou daar dus ook verder weinig over zeggen, tenzij iemand mij daarna vraagt. Ik ken nog wel een paar die ook aan healing doen of... menen paranormaal te zijn of iets dergelijks. Zolang ze mij niks vragen, laat ik ze. Voor zover ik kan zien, die lui doen ze mensen geen kwaad. En ja, er zijn wel andere rare ideeën die misschien schadelijker zijn, maar als ze me daarna gaan vragen, dan vinden ze het gesprek misschien minder leuk. Dat zou kunnen. Het ligt eraan. Maar voor mij hoeft iemand niet per se op te houden met wat hij aan het doen is. Je kunt een heel positief verhaal ophangen over cognitieve psychologie of een heel negatief. Het hangt er maar van af wie daar zit en wie het doet. En het onderscheidingsvermogen van de man of vrouw in kwestie die iemand aan het behandelen is. Dus. Maar voor mij zou het interessantste zijn als ik weer in dit proces, net als jij zou zitten, van heel kritisch te kijken bij jezelf van wat wil ik hiermee? En als die ander zich aangevallen voelt, val ik hem niet eigenlijk ook aan? I know I did.
Ik viel bijna aanvankelijk iedereen aan die anders dacht. Dat was een deel enthousiasme en een deel een smerig soort arrogantie. Daarmee zeg ik niet dat jij die hebt, maar ik had hem wel. Ik wilde er overheen denderen, ik wilde gelijk hebben en geldingsdrang en weet ik veel wat, met mijn half begrepen inzichten. Dat was een asshole. Nu niet meer natuurlijk. Sinds gisteren. Nee, duidelijk. Dankjewel. Alright. Heb je beelden al af? Ik streef naar volwassenheid. De paradox is dat je dan toch alweer een beetje gaat streven dat er een openheid, nou, streven of meer een openheid is van, nou ja, wat er zich aandient is ook goed. Hoop ik, denk ik, zoiets. Wat is nou het? Er is op zich niks mis met streven naar verbetering of iets dergelijks, tenzij het te krampachtig wordt. Dus wat, als we dit als streven of verlangen of iets dergelijks of inspanning leveren willen noemen, er is niks mis mee. Ja. Nogmaals, ik kan niet beter gitaar leren spelen door niet te spelen. Ja. Dus, maar als ik mijn ziel en zaligheid, zal ik maar zeggen, ervan af laat hangen, dan wordt het weer iets anders. Ja. Dus het gaat altijd om de mate van juistheid en waar het overdreven wordt. Dus dit heeft een... Menselijke ontwikkeling heeft een soort ontspannen focus nodig. Niet een krampachtige. Niet te slap, niet te hard. En dan moeten we voelen in welke fase hoe het precies zich verhoudt. Soms moeten we even meer doorpakken. Soms moeten we even het gewoon laten gebeuren. En gaandeweg ontwikkelen we het onderscheidingsvermogen wanneer wat. Ja, jij noemt het werkwoord intuïteren. Meegaan op de impulsen en yes. Doen wat er... gevraagd. Ja, yeah, basically. Yes. Ja, okay. Play my part. Mijn stukje spelen. Ja. En gewoon voelen van waar dat ligt, waar ik wel of niet op in moet gaan, met welke intensiteit. Ja. En constant in het besef, in de achtergrond, dat ik als organisme een feilbaar wezen ben. Dus ja. Ik weet nooit alles. Ja, en dat het niet alleen maar lief en mooi en nee, natuurlijk niet. Peacefulness is, maar gewoon ook rot op. Of, yes, of nou course. Ja, of dat course. Dat. Leven ruimt niet voor niks op streven. Ja. Oké. Goed. Vanmorgen werd er een boek opengeslagen. En hij beschreef het proces van zijn verslaving heel to the point. En opmerkelijk was daarin, althans voor mij, dat hij op een punt kwam dat hij eigenlijk een besluit wilde nemen of nam om werkelijk te kijken naar wat er was. Niet zijn verslaving, et cetera, maar wat er was en wat hij voelde en wat mm-hmm. hij ervaarde. Het was zo heel natuurlijk beschreven. En even verder zei hij, schreef hij, neurose staat gelijk aan ik. En toen was het stil in mij. Cool. Het was stil. Wat daarin eigenlijk ook voelbaar was voor mij, is dat ik of al die ziektes, psychiatrie, burn-out, overspannen, weet ik allemaal wat. Dat als je echt kijkt, dat dus ik is. Yes, of course. Waardoor het ik zich in stand kan houden en ik dus niet hoef te zien. Wat dus ook de verslaving is.
En dan is het zo knap om dat dus te zien en het besluit eigenlijk, want soms is het ook nodig om een besluit te nemen dat je zegt van nou wil ik gewoon eerlijk gaan staan en voelen en toelaten wat er is. Mm-hmm. En het was stil. Yes, great. Dit is een mooi moment voor pauze.